Ik ga kiezen om op een dorp te wonen, want bennest op het dorp en in de stad. Er is hier geen plak. Geen plak? Nee, alles is al aan. Elke een had zijn rol. Onze grondstof is draad, dat noemen wij walsdraad. Dat walsdraad kunnen wij kopen in een aantal standaard maten. Dat zijn er ongeveer 10 stuks. En uiteindelijk gaat draad weer naar buiten. En dat is in ongeveer 350 verschillende maten. Dus wij maken vanuit een standaard product een klantspecifiek product. Ja, dat materiaal wordt de fabriek ingereden, komt op een afloop terecht. Wordt naar boven geleid, daarna gaat het via een aantal rollen wordt op alle kanten opgebogen. Dat wordt gedaan om de vieze walshuid die eromheen zit af te breken. Dan houden we het echte staal over. Dat staal dat gaan wij trekken naar de diameter die de klant wil hebben. En dat gebeurt door een treksteen te halen. En die treksteen heeft een gat. En dat gat is altijd kleiner dan het walsdraad wat we doorheen trekken. Dat doen wij met kracht, dus een koud proces. En uiteindelijk komen we op de diameter die een klant wil hebben. Een groot deel van wat wij produceren komt uiteindelijk in de beton terecht. Dus zul je nooit weer terugvinden. Het is het wapeningsstaal. Een ander verhaal is het industriële draad dat wij produceren. En daarvan worden heel veel verschillende producten gemaakt die iedereen wel kent. Denk aan winkelkarretjes. Denk aan mandjes voor het winkelen. Denk aan verfrollers, wasrekjes, dat soort zaken. Alle grondstof die wij inkopen komt uit Europa. Uit België, Duitsland, Frankrijk, Engeland en eventueel ook nog andere landen. Ja, die spanning die merken wij wel, dat men gespannen is hoe het verder gaat met de Brexit. We hebben al een aantal vragen van klanten gekregen hoe wij daar als Noord-Nederlandse draadindustrie mee omgaan. En wij merken zelfs van een klant hier in Nederland, die ook veel levert naar Engeland, dat hij nu al meer bij ons inkoopt. Om in ieder geval nu al meer te kunnen leveren, zodat de klant in Engeland na de Brexit nog in ieder geval verder kan. Toen Duco Hakkebord en ik in 2006 het bedrijf hebben overgenomen van de oud-eigenaar, de heer Wim Hakkebord. Toen was het bedrijf van ongeveer 85-90% afhankelijk van de bouw. Wij hebben in 2008 besloten om over te gaan naar nog een bedrijf of nog een productgroep erbij. We wilden niet alleen afhankelijk zijn van één productgroep. Dat is toen het industriële draad geworden en dat is op dit moment een 55-60% van wat wij doen. Ja, we hebben gezien dat de afzet van draadnagels steeds minder wordt. Een kentering is vorig jaar ingezet en zeker ook dit jaar. Er is weer groei in die markt. Waarom gaan wij daar wel mee verder? Omdat wij zien dat onze concurrenten één voor één gaan stoppen. En wij zien daar nog voldoende kansen voor ons voor de komende jaren. Wat de Brexit ons wel leert als bedrijf is dat we absoluut niet terug moeten naar een situatie dat we geen vrij handelsverkeer meer hebben in Europa. Dat zou voor de NND een hele slechte zijn. Wij exporteren 50%. En als dat weg zou vallen, of als we daar heel veel extra geld voor nodig zouden hebben, dan hebben we een probleem.